Volgend jaar zitten alle terrassen weer vol. Dan zijn ze er weer. De vrouwen, de meisjes van onder de rivieren. Het spreidt zich weer uit over het hele land. Tot die tijd houden wij afstand. Volgen jullie ons vanuit thuis. Blijven jullie daar op jullie plek. Even geen auto, geen vliegtuig, geen trein, geen boot. Een leeg slotconcertterrein, dat is toch wel heel triest, hè? En het is allemaal al triest. En het is absurd en het is belachelijk. Dus ja, we hadden iets van, we moeten iets. En gewoon streamen in een hal, dat is ook allemaal, dat is het niet. Dus we hadden iets van, nee, dan laten we dan iets alternatiefs doen op het slotconcertterrein. En laten we gewoon een tentje zetten op het slotconcertterrein. De slotconcerten van Rouwenaise die trekken jaarlijks 3 keer 8000 bezoekers. En dan staat het hier helemaal vol met tenten. Nu op dit slotconcertterrein één heel klein tentje. En dat tentje werd gisteren door de band zelf opgebouwd. Als Mino gesloten.